is 5 uur. Goedemiddag en welkom bij Joert. De EHEC-bacterie is een grote ramp voor komkommerkwekers in Nederland. Dat zegt Willem Hartman van Sijsbierum, de grootste komkommerleverancier van Nederland. De helft van alle komkommers die in Nederland eten worden, komen van groente- en fruitkweker Hartman van Sijsbierum. Die levert aan alle Albert Heijn winkels in ons land. In Duitsland binnen 14 mensen verstoren door de EHEC-bacterie, mogelijk veroorzaken door het eten van komkommers. En dat neemt had grote gevolgen voor het komkommermerk. Als dat werkelijk aanhoudt, dan is dat desastreus. Dan kan men zonder meer eind van de maand zeggen, een heleboel bedrijven die gaan dicht en die moeten ergens anders werk, employer gaan vinden. Failliet. Failliet, zo kan je het rustig stellen. En dan hebben we een heleboel kassen, maar die zijn allemaal leeg. Koninklijke besite Joert in uw provincie. Prins Willem-Alexander bracht een besite aan het leercentrum van Senior Web in Jesterwoude. Senior Web jouwt computer- en internetcursussen aan ouderen. Willem-Alexander kwam del omdat er belutsen is bij het programma Digivaardig en Digibewust. Een grote groep Nederlanders, 3 miljoen, zijn nog niet digivaardig, zijn eigenlijk nog digibeter. En een grote groep daarvan zijn ouderen. Dus met de Senior Web is een van de projecten die heel effectief ouderen enthousiast krijgt voor het internet. De nieuwe cursussen hier Joert haar laatste les en kregen een certificaat. En net alleen de kroonprins bracht een besite aan uw provincie, maar ook zijn vrouw, prinses Maxima. Zij weer te gast bij de oprichting van de stichting Present Opsterlaan in Oorterp. Prinses Maxima en de prins van Oranje binnen beschermpeer van het Oranjefonds, dat stichting Present deel van uitmaakt. In Opsterlaan begint Joert de 50ste stichting Present. Reden van Maxima om ik naar Friesland te komen. De stichting verbindt mensen die het wat warm willen, maar mensen die het hulp nodig hebben. De hulp die dan binnen wordt is vaak heel praktisch. In zijn huis mij helpen op te knappen, schilderen, behangen, verven, zijn tuin opknappen. De prinses kwam zelfs ook nog in actie en serveerde pannenkoeken om bewoners van verzwaringstehuis De Leiden. Ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum komt onder verscherpt tafersjoch van de inspectie voor de zonzorg. Vooral op de afdeling cardiologie weer net alles in orde. Er weer geen achtervang van noodsituaties en ook weer geen arts aanwezig die te beademen en intuberen kon. En hierlien hier het ziekenhuis al tas zijn dat ze wat op zaken stellen zoen. En dat gebeurde pas maandag na een dwingend bevel van de inspectie. Het verscherpen tafersjoch is eerst voor 6 maanden. De politie zet dit wintersportseizoen op lokpoorten in om dieven van boten en boetenboordmotors op te sporen. Vliegen hier is dat ook mooi succes dien. Zegt je meesken waren op het dier betrapen. Die gaan een brief kregen waarin stiert dat ze dit hier extra in de gaten houden worden. Er komt morgen meer duidelijkheid door de oorzaak van het instorten van de Antillenflat in Ljouwert. Joert is uitgezet met het leegheljen van de eerste wenningen. Verhuisploegen laden de huisrier van de hoogste etage in containers. Je moet weer de fjouwerwenningen leeghellen. De verhuisbedrijven denken 3 weken nodig te hebben voor de hele flat. Morgen wordt meer duidelijk hoe wat er krijgt maar de galerij van de 5e verdieping gebeurd is. Het hele onderzoek kan nog wel weekend worden. Wethouder Marco Florijn van Ljouwert vertrekt. De 33-jarige PvdA-politicus wordt wethouder in Rotterdam als opvolger van Dominique Schreier. Die stapte Kwadlien op omdat het net eens is, maar de onkundige miljoenenbezuinigings. Marco Florijn had 4 wethouder van Ljouwert-West. Daarvoor wie de fjouwer Rietslid. De man die bekend stiert vanwege zijn leefde van de social media maakte van de morgen zijn Orski officieel bekend. Hij zocht tevreden waarom op zijn Friese carrière. Ik ben heel erg trots erop dat ik hier in Leeuwarden geaard ben en dat ik met mensen contact heb. Dat ik al 5 jaar lang regelmatig bij het Van Harte restaurant kom. Dat ik heel veel levensverhalen van die mensen heb kunnen volgen. En dat is voor mij wel de drijfveer om wethouder te zijn. En niet het bouwen van een mooie brug. De 65ste Kuier-Alversterrentocht is van de mond van start gaan. Maar een tocht van Ljouwert naar Sleert. De tocht wordt het 5 dagen en elke dag doen er zo'n 1000 mensen mee. Kuiers kunnen een dag mee rennen of alle 5 dagen. De meeste deelnemers komen uit Nederland, maar ook rennen er zo'n 150 buitenlanders mee. Het aantal deelnemers is nevens voorzitter Jaap Aagtjes krijgt wat meer als oorjaren.
Per procent meer is vriend hier. Dus er zit gelukkig wel wat progressie in. Wij hebben uw tocht natuurlijk in de weken van Hemelveert. Dat is soms een voordeel en soms een nadeel. Mensen die het vrij nemen moeten daarvoor, die kost het wat minder dagen. Maar mensen die het maar hun gezin zitten, die zeggen van ja, het is echt vakantie, wij willen echt wel voort. En dan ben we daar onderwijsverwachting. Komende nacht kleurt het op. Het kwam al rond een graad als zon en op de eilanden bleef het 10 graden. Morgen een dag mooi aardig wat zinnen. De wind is zwak of heguitmatig en komt uit het westen of noordwesten. En de temperatuur ligt tussen de 17 en de 19 graden. En dit weer het in 5 minuten. Meer nijs iedereen is van 6 uur. Graag ondadelijks.